Ja, Keulen Vleeswaren ligt eigenlijk de oorsprong ligt bij de slagerij. Ooit opgericht door mijn opa en oma. Dat waren Jacques Keulen en Tine Keulen. Ja, de vijf kinderen. De oudste zoon neemt het over. Dat was ook Jacques Keulen, mijn vader. Heeft die slagerij voortgezet. Werd bekend om zijn vleeswaren. Ja, dat groeide zo hard dat we op een gegeven moment hier een vleeswarenbedrijf hebben neergezet. Onze bekende klanten, dan hebben we het over de Albert Heijn, Jumbo, Plus, Jan Linders. Ja, we richten ons voornamelijk op die retailers met uitzondering van de discounters. Doordat we onze vleeswaren aan alle grote retailers verkopen, ontstond er steeds meer de behoefte om in conceptmatig na te gaan denken. En we proberen bij iedere klant een concept neer te leggen wat het beste past ook bij die klant. Dus we hebben bij Plus Limbourgeois. Jan Linders gaat voornamelijk onder het Jan Linders merk. Lekker uit Limburg richten we ons op Plus. En streekgenoten hebben voor Albert Heijn. Keulen Vleeswaren maakt zichzelf uniek door zich te richten op de traditionele klant. De klant die behoefte heeft aan kwaliteit, lekker vlees. En bereid is ook daar iets extra's voor te betalen.